Het viel ons op, of het leek althans toch wel zo... dat sommige plannen die door de PVV waren ingebracht in dit kabinet... dat daar vrij snel afstand van genomen is. Ik geloof dat de Animal Cops dat die al vrij hebben, Frits. Is het niet? Daar begrijp ik ook niet wat Geert Wilders gedaan heeft. Als dat pakket wat voorlag eruit was gekomen... dan was mijn commentaar geweest van heel veel mede-commentatoren en journalisten... wat hebben VVD en CDA ongelooflijk veel toegegeven aan de PVV. Er gebeurde bijna niets op de woningmarkt. Er gebeurde niets op de... Ja, alleen voor nieuwe gevallen. En dan mag je alleen nog geen aflossingsvrije hypotheek meer hebben. Dat was het. Er gebeurde niks op de arbeidsmarkt. Geert Wilders haalde de bezuinigingen OS binnen. Hij haalde tal van dingen binnen. En hij had macht. Hij zat in een positie dat hij dingen kon binnenhalen. En dan haakt hij af. En dan verliest daarna ook nog de dingen die hij eigenlijk belangrijk vond. Dierenpolitie en nog wat van die dingen. Dubbele nationaliteit voor experts en zo. Ja? En nu staat hij aan de zijlijn. En staat hij waarschijnlijk voor eeuwig aan de zijlijn. Ook al wordt hij de grootste partij van Nederland. CDA gaat niet meer met hem regeren. De VVD niet meer. Andere partijen wilden altijd niet met hem regeren. Ik snap niet wat hij gedaan heeft. Alles laten vallen. En in die zin had Hero Brinkman gisteren eigenlijk gelijk in het debat. Het uitgetreden Kamerlid van de PVV die nu zijn eigen beweging begint. Volgens mij ook een kansloze exercitie. Maar goed, weet Maurice beter. En als je straks op hem stemt. Leuk, maar je kunt er niks meer mee. Ja. Fijn. Nu hebben we gezien dat de PVV een aantal punten kwijtgeraakt is. Is het nu zo, meneer Verhagen, dat u zegt... kijk, ontwikkelingssamenwerking, dat moest ik net inleveren... maar ik ben blij dat ik dat nou niet meer hoef in te leveren? Ja, natuurlijk ben je blij als je die dingen op in te leveren. Dat is dus klaar nu? Nou, ik weet niet wat een volgende kabinet doet. Het punt is dat maar in die brief, staat dan in die brief nog ontwikkelingssamenwerking... of zegt u, daar gaan we niet meer aan zitten nu? Nou, ik weet niet wat op dit moment de stand van zaken is in het gesprek... waar die mensen net zo hard aan het werk waren, hoorden we. Ja? De vraag als het aan u ligt. Maar als het aan mij ligt, niet. Ja, omdat wij hebben staan. Maar je moet ook bij dingen moet je ook zaken inleveren bij onderhandelingen die je pijn doen. Als je dat is logisch. Maar er is nog eens een verschil of je 2,6 miljard inlevert... of 750 miljoen, wat hij wilde. Ja, nee, maar goed, de principiële stap dat het CDA is genomen dat er in te leveren valt op OS. Die principiële stap is gezet. Net zo goed als de VVD de principiële stap heeft gezet... dat er iets kan gebeuren op de huizenmarkt. Dat er forse veranderingen op de huizenmarkt zouden komen. Dat het pensioenakkoord van tafel mag. Maar blijkbaar vond hij zelfs dat allemaal al veel te veel. Dus dat is duidelijk. Maar kijk, het punt is dat je bij alles wat je afspreekt... we hebben hier nou eenmaal niet de absolute macht. Ook Arie Slob, ook Alexander Pechtold... zullen zaken van hun eigen verkiezingsprogramma moeten inleveren... om hem tot een pakket te komen. Dat is nou eenmaal zo. En dat weet iedereen. Zolang je geen meerderheid hebt, is dat het geval. En er zitten dingen in die heel veel pijn doen. En er zijn dingen die minder pijn doen. Zo is dat. Maar goed, nu komt die brief morgen, Frits en Maurice en u. Als het lukt. Als het lukt. Nou kun je zeggen, een paar dingen zijn duidelijk. Die AOW-leeftijd eerder, daar kom je wel met een Kamermeerderheid, toch? Ja, maar dat levert voor 2013 niet meteen geld op. Hè? Dat is leuk voor 2014, 2015. Maar die hervorming komt eraan. BTW-verhoging? BTW-verhoging gaat denk ik ook door, maar iets minder dan voorgesteld in het pakket zoals het voorlag. Nullijn? Het nullijn ambtenaren gaat absoluut door. Ja. Dat zijn allemaal punten die nu al binnengehaald zijn. Kijk naar hervormingen, die AOW-leeftijd eerder, later met pensioen, zeg maar. Dat gaat door. En of dat nou wordt in 2015 naar 66 of de komende jaren met 2 maanden of 3 maanden per jaar erbij. Nou, dat is iets wat D66 graag wil. Kan ook allemaal. Maar dat gaat echt gebeuren. Ja, kijk, het punt is, als je zo'n 15 miljard, 14 miljard, 13 miljard moet bezuinigen... we geven per dag nog 90 miljoen euro meer uit dan we binnenkrijgen... dan zul je altijd iets minder moeten doen dan je nu doet. Dus ergens moet het vandaan komen. Of dat nou is uit de salarissen, of uit de schoolboeken, of uit de zorgkosten. Ergens moet het geld vandaan komen. Het is natuurlijk altijd veel makkelijker om het geld uit te geven. En daarom zal het ook van de partijen die nu verantwoordelijkheid willen dragen voor een pakket van maatregelen... zal het ook een nodige moeite vragen en inspanning vragen om tot zo'n akkoord te komen. Maar ik ben wel heel blij dat een meerderheid in de Kamer zegt... ja, maar wij willen niet de zaak helemaal in het rond laten lopen. Is het verbazingwekkend. U bent 7 weken zit u in dat katshuis en de Kamer met de oppositie, met een deel van de linkse oppositie... doet in bijna 7 uur waar u 7 weken over gedaan heeft. Ik hoop het. Ja, maar dat is toch wel bijzonder. En dat had misschien toch wel sneller het zal om te beginnen al minder gedetailleerd zijn. Maar ik ben blij, die bereidheid is er om te komen tot een pakket van maatregelen. Wij willen er ook graag aan meewerken. En ik hoop dat we eruit komen. Maar
uw stelling... Ja, Als ze eruit komen. Maurice, we willen even weten wat de consequenties zijn geweest van wat er de afgelopen dagen gebeurd is als het gaat om de politieke verhoudingen. Dus stel dat er nu verkiezingen zouden worden gehouden. Hoe zouden dan de verhoudingen liggen en wat is dan het opmerkelijke verschil met voor de breuk? Nou ja, ik heb zondag vastgesteld dat het PVV op 19 zetels stond. Dus redelijk stabiel bleef en zoiets van 2/3 deel van zijn aanhang vasthield. De enige echte trend die je de afgelopen dagen ziet is dat de PVV wat verder weggezakt is. Zijn eigen aanhang loopt wat weg. En als ze overstappen, lopen ze over naar de SP. En wat je momenteel ziet, is met name... want nu zijn die partijen aan het onderhandelen om te kijken of ze eruit komen. Maar wie in een hele kwetsbare positie zit, is Jolande Sap met GroenLinks. Want als Jolande Sap nu met dingen doet en instemt met zaken... terwijl ze nu al 5 zetels nog maar in de peiling staat... Dat is gehalveerd dus. Ja, die verantwoordelijkheid... Ik bedoel, kiezers belonen niet verantwoordelijkheid dat mensen nemen. Dat is het punt. En zeker niet vlak voor verkiezingen. En zij zit nu in de zogenaamde Koenderscoalitie. Zij doet dus mee met allerlei afspraken. Ja, wat er ook al niet veel zetels heeft opgeleverd. Dus ik ben heel benieuwd wat dan de uitkomst is... waarvan GroenLinks ten aanzien van haar kiezers kan zeggen. Moet je eens kijken wat we eruit halen. De reden waarom zij ook per se wilde dat de Partij voor de Arbeid ook meedoet... omdat zij niet alleen in het zeg maar even rechtse blok geduwd wil worden... inclusief D66, waar je die ook wil plaatsen. Dus de Partij van de Arbeid moet wat haar betreft ook echt meedoen. En zij moet een beetje die meedoet? brug zijn. Dan kan het allemaal. Ja, maar als die dat betekent meedoet, voor het dan pakket komt de andere SP dingen. weer in een En dan betere is de positie. VVD weer Electoraal moeilijker doen. En het CDA, want we zitten hier met de vicepremier. En het CDA zien we op dit moment nog steeds op 11 zetels. En het grote probleem voor het CDA is aan de ene kant... conventionele kiezers zijn in aantallen afgenomen. Bij de laatste Provinciale Statenverkiezingen in de grote steden... haalde het CDA 4-5%. Nou, daarnaast is de concurrentie... waar moet het CDA de kiezers vandaan halen? Nou, die kan ze niet halen van links. Dus die moet ze halen of een beetje van de PVV... waar ze niet vandaan komen. Of moet de concurrentie aangaan met de VVD. En ook nog mensen die thuisgebleven zijn de vorige keer. Maar ik zie niet in hoe ze op dit moment... die mensen die toen thuisgebleven zeiden... zo van, hoi, we gaan nu wel. En als ze komen, dat ze dan CDA stemmen. Kijk, en dat is het grote probleem, dat is wat de CDA nog niet overwint. Ja, dat is inderdaad wel het probleem. Maar er zijn 2 grote voordelen. 1. Ik denk dat er juist in een onrustige samenleving... waarin men wel ziet wat de enorme problemen zijn... dat op zich de boodschap van het CDA... Hè, je werkt voor je broodje, je let op je naasten... en je geeft je toekomst, land geef je in de toekomst goed door aan je kinderen... dat die boodschap als zodanig nog wel degelijk waarde heeft. 2, we zijn af van die verdeeldheid waar Frits over sprak. Dus je kunt weer eenheid uitstralen. Je kunt je scharen achter een te kiezen lijsttrekker. En dan moet je bij de vleugels vertegenwoordigt. Ja, maar wat je dus moet hebben is met name... De noodzaak wordt het om die 7 zetels die we de vorige keer verloren hebben... doordat mensen thuis bleven, dat je die weer eigenlijk naar de stembus trekt. Ik denk dat dat de grootste uitdaging wordt. En dan heb je toch een redelijke kans. Gaat Brinkman het halen eigenlijk? En tot nu toe in de peiling ben ik bijna niemand tegengekomen die op hem zou gaan stemmen. En dat betekent dat hij heel hard er nog aan moet trekken. Want bedenk ook dat een Verdonk bij de vorige verkiezingen niet eens 65.000 stemmen haalde. Dan moet Brinkman wel heel veel presteren. Maxime, nog één persoonlijke vraag als ik kan Maxime vragen. U zei net aan het begin van het gesprek dat u dit jaar 26 jaar in de politiek zit. Dan is het toch niet een fijne... Dan is dit geen fijne afscheid als het afscheid is, toch? Nee, als je zo met een kabinetscrisis vertrekt, is het nooit leuk. Midden in een economische crisis. Van de andere kant, gisteren is het proces tegen Mladic begonnen. Ik ben ervan overtuigd, als ik niet namens Nederland in Brussel mijn poot stijf had gehouden, dan had Mladic hier niet nu voor de rechter gestaan. 2 april, jongsleden, hebben we innovatiecontracten gesloten tussen bedrijven en kennisinstellingen en de overheid die een push gaat geven voor de economie. En dan denk ik van nou, die 2 dingen is het niet voor niets.